Mo? Wat? Wat? Gaat het goed met je? Heb je nog last van je hoofd na de aanval op Kante Tribo een paar dagen geleden? Ja, nu wel ja. Oh, nee, ik ga gewoon binnenkort regelen met al de belangrijke mensen in Jenava dat we gewoon een gesprek gaan houden. Dat we het gewoon gaan hebben over de toekomst van Jenava en hoe we het aan gaan pakken om Kante Tribo wel te kunnen aanvallen en succesvol gaan worden daarin. Het gaat best wel lukken. We gaan gewoon praten met de belangrijkste mensen zoals mijn raadgever Dennis, gewoon Mijnet. En ja, het komt wel goed. Het komt wel goed, oké? Okay? Okay. Mijnet heeft in ieder geval wat wachters gestuurd naar Ignavia om daar de grens te bewaken. Nou, ze waren daar in ieder geval niet heel erg blij met het fort dat binnenkort daar gebouwd wordt, maar... Ja, dat was fijn om te horen. Ja. En ik heb een leuk nieuws voor jou, want ik heb een speciaal feest geregeld. En iedereen is uitgenodigd. Wat? Een feest? Waar heb je het over? Nou, ik heb een feest georganiseerd en ja, ik heb iedereen uitgenodigd. Gezellig toch? Feest. Feest? Waar is dat feest? Wat? Hier beneden. Wat? In de troonzaal? Ja. Dat geloof ik niet. Waarom heb je een feest georganiseerd? Vertel, hoezo? Hoeveel mensen staan daar wel niet dan? Nou, een stuk of... Ja, best wel veel eigenlijk. Hoe heb je dat gedaan dan? Dat kan toch niet? Ik geloof er helemaal niks van. Nou, ik heb gewoon actie gedaan. Er valt toch helemaal niks te vieren? Wat wil je vieren? Ja, gewoon gezellig. Wat positiviteit hier, Nava. Wat? Hoe kon je dit in godsnaam doen? Hoe kon je dit doen zonder mij te verwittigen? Hoe kon je dit doen? Hier heb je toestemming voor nodig. Ga gewoon verder met jullie feest. Geen probleem. Niks aan de hand. Maar Sanne, wat doe je nou? Sorry. Dat kan helemaal niet. Heel muziek en... Nee, dat hou even mijn beker vast. Nee. Leo, waarom moet je smerige taart. Beker vasthouden? Wat zit er allemaal in, man? Ik wil een stukje taart. Wat is hier? Jij zit al de hele tijd aan de taart. Koning Jamal! Oh, goed. Ja, Koning Jamal, inderdaad, wat doe je hier in godsnaam? Ja, gewoon een feest voorbereiden. Zelfs toch? Vertel alsjeblieft mij. Wat het feest is hier! Waar vieren? Wat vieren we in godsnaam? Dat we verloren hebben tegen Kanta Tribo! Er is helemaal niks gewoon te vieren! Jamal, luister. Weet je wat jij zou moeten doen? Nee. Luister maar eens naar mij. Weet je wat jij zou moeten doen? Je mond dicht houden en moeten huilen in een hoekje in je eigen huis. Omdat jij hebt ervoor gezorgd dat wij verloren hebben in Kanta Tribo. Dat was heel spijtig, Jamal. Ik weet het was jammer. Maar we hebben het allemaal, gewoon jij ook. Iedereen heeft het gemiscalculeerd. Maar luister, ja. Sanne heeft mij gewoon overgehaald. We moeten gewoon wat meer positiviteit inbrengen. Straks, als we daar allemaal zo negatief en brommend naar Kanta gaan, dan is het ook allemaal weer ongezellig. Nee, en straks. Dus je wilt nu de Jenevanen leren dat als we verliezen, we gewoon even een feest moeten vieren? Nee, natuurlijk niet. Kijk, Sanne heeft me gewoon overgehaald. Ik weet ook niet hoe, maar op. Een feest, een keer een beetje positiviteit, man. Dat is ook goed. Ook hoeveel mensen staan hier wel niet? Oké. Nou, ga dat feest maar vieren dan. Ja. Trouwens, Sanne, ik moet nog even over iets hebben. Ja, ik ook met jou. Wat dan? Ja, dan gaan we even eerst even een drankje inschenken of zo. Hier, ik heb al drinken. Wil je nog wat drinken? Ik neem zo wel wat drinken, joh. Ja, oké. Nou, Meijner, ik heb wat leuke dingen gehoord over jou en Iris. Doe je goed, man. Niet dat verhaal meer, daar heb ik even geen zin in, oké? Maar ik ben echt trots op je. Echt goed gedaan. Ja. Maar weet je wat, Sander, vertel alles eens wat over je verleden dan. Van, je komt uit media, wat heb je allemaal daar meegemaakt? Ik kom uit media. Ik kom uit het gebied van Ambros. Mijn vader die is zomaar weggegaan. Mijn moeder is ontvoerd door Kanta Tribo. Daarna heb ik altijd dit pakje aan. Het is het enige aandenken aan mijn moeder. En sinds mijn zesde jaar doe ik eigenlijk alles alleen en zorg ik voor mezelf. Is die kleding echt gemaakt door je moeder? Ja. Is dat nog het enige wat je hebt van je moeder dan? Ja, het enige. Daarom draag ik het ook alleen maar. Maar je hebt mij dat helemaal nooit verteld van Kanta Tribo. Holy shit, dus jij... Wat heb jij hem ook weer? Entropia, lief. Ik bedoel, lief. Hey, klote Meindert. Wat? Wat zei je daar, Bart? Jij bent Meindert, de loser van Jenava. Moet je nog niet eens een liter Jenavaanse whisky drinken, jij? Ben jij nou dronken op je dienst? Pas op je woorden. Je bent in dienst, ja? Jij moet weten wie er bovenaan staat.
Ik sta boven jou, maar jij moet naar mij luisteren. Mijn net. Wacht, hij heeft gedronken, oké? Okay? Laat hem. Dat vind ik ook wel, dat moet je niet doen. Ja, oké. Jij gaat mij niet vertellen wat ik wel en niet mag doen. Nou, dat doe ik toch lekker toch. Jongens, stop ermee. Laten we het nou gewoon gezellig houden nu we toch een feest hebben. Ja, ja, dat komt uit mijn mond, ja. Oké, laten we het gewoon gezellig houden. Oké. Meer gezelligheid. Altijd dat gezeik met die meiden, daar ben ik klaar mee. Oké. Ja, wie ben jij nou weer? Ja, mag ik me aan u voorstellen? Mijn naam is Chris. Ik ben de broer van raadgever Dennis. Tenminste, ik mag aannemen ex-raadgever Dennis. Ik wil graag mijn service aanbieden. Wat? Oh, jij bent de broer van... Heeft Dennis een broer? Ja. Ja, ik ben de... Ja, sorry. Ik ben de slimste en de sterkste natuurlijk. Jij bent de knappe broer, zeker? Ja, zeker. Ja. Heel erg moeilijk. Maar mag ik u mijn service aanbieden? Want zou u in ieder geval niet zeker natuurlijk tegenspreken. Jij wilt raad geven? Nee, dat... Ja. Oké, we spreken later wel, oké? Zullen we dat gewoon even doen? Gewoon later spreken, ja? We hebben het komen er later nog op terug. Hey, Sanne, zullen we even een wandeling gaan maken of zo? Ja, is goed. Ja? Oké. Ik vind het wel mooi zo geweest eigenlijk. Holy shit, wat een drukte hier. Ja, het is... Ik had niet zoveel mensen eigenlijk verwacht. Moeten we maar gewoon even een wandeling gaan maken. Ja. Jezus, wat een drukte hier, zeg. Ja, ik had 30 man uitgenodigd of zo. 30 man? Veel meer. Koning! Oh, wat? Zijn protestanten. Wat? Demonstranten. Jongens, naar de achterkant van de troonzaal. Ja, samen met Sanne. Meekomen. Bart, kom mee. Kom mee. Wat is er aan de hand? Demonstranten? Oké, Bart, kom. What the fuck, demonstratie? Wat is dat nou? Ongelooflijk. Nooit even een leuk feest houden hier. Nee, precies. Ik hoop dat Sanne daar veilig is achter in de troonzaal. Wie zijn jullie? Wat? Stilte! Wat is hier aan de hand? Ik ben er klaar mee dat jullie mensen voor niks vermoorden en vrouwen zoals Sanne voorgelaten worden. Zeg ik nog eens een transformatie ondergaan? Hoe durf je dat te zeggen terwijl je ineens de situatie niet eens weet? Sanne mag niet transformeren van haar cultuur. En überhaupt, waarom moet ik mij daar verantwoordelijk voor stellen voor jullie? Waarom moet ik dat überhaupt uitleggen? Wie zijn jullie? Jullie zijn helemaal niks. En jullie willen hier alleen maar ons feestje... Luister. Sanne mag niet transformeren van haar cultuur. En daarnaast, ze is ook nog een keer heel erg belangrijk voor je NAVA. Ja, over de wippen zeker. Wat? Wie zei dat? Dat zei ik. Kom naar voren, nu! Een snelle beetje. Wat? Hoe durf je dat in godsnaam over haar te zeggen? Hoe durf je dat te zeggen? Weet jij wat wij met vuile ratten zoals jou doen hier in Java? Hier dit! Vuile klootzak! Idioot! Aanvallen! Kom! Wat komt? Scherm de koning! Ze komen achter ons aan, jongens! Kom, hier, wachters! Alle wachters naar de troon! Bescherm de koning! Kom, jongens! Troonformatie! Ik haal troonformatie! Ze rennen achter ons aan nog steeds, jongens! Koninklijke wachters, help ons! Bescherm de koning! Bart, vlucht! Okay. De wolken nu! Vlug naar de troon zelf! Vlug naar die troon! Oké, okay, staan elkaar! Kom! Oké. Wat is er in godsnaam aan de hand? Ja, rustig Sanne! Nog één stap naar voren en ik kom daar pijl door je! Hou afstand! Wat is hier godsnaam aan de hand? Domme! Nee, jij bekken dicht houden! Als vermoord ik aan jullie even hier, verdomme! Wat? Dennis? Ik heb hier een brief van Entropia. Wat? Holy shit, jongens, jullie hebben gekeken naar de Kingdom Java 109. Een aflevering die nogal vrolijk begon, maar nogal chaotisch eindigde. Omdat de demonstranten aanvielen, omdat ze het niet eens waren met hoe koning Shaman het land bestuurt en wat voor beslissingen hij maakt. Anyway, er werd zelfs een troonformatie gedaan door de koninklijke wacht. Wordt ook niet vaak gedaan. Dat betekent dat de koninklijke wachters rond de troon gaan staan en de koning verdedigen. Holy shit, en er komt ook nog eens een keer raad te geven Dennis op het laatst aan met een vaag, heel erg vaag bericht dat hij een brief heeft van Entropia. Hoe is raadgever Dennis überhaupt uit de gevangenis gekomen? Je gaat het zien in de volgende aflevering van de Kingdom Java. Maar dan moet je natuurlijk wel even een duimpje omhoog doen. Halen we de 1000 likes en komt binnenkort weer een nieuwe aflevering van de Kingdom Java. Bedankt voor het delen, het liken, het abonneren. En tot de volgende keer, jongens. Bye bye.